Goejoen, het is maandag 2 februari. Dit is Bient, maar Joen on tafel. Jan Smink, na zijn topprestatie bij de Bocuse d'Or, lezen alle sterrenrestaurants om zijn voeten. Jampie de Boer, die roept jou helpen om de Amerikaanse bospest uit te roeien. Uit onze Friese bossen verzels. En Wiebe de Boer is even waarom uit Panama, dat hij als Nederlandse ambassadeur een heftig ier hier. Chris Kremers en Lisanne Vroon verdwenen in april van dit jaar in Panama tijdens een wandeling. Botresten werden teruggevonden en persoonlijke eigendommen, maar het is nog steeds onduidelijk wat er precies is gebeurd. Ja, een soort mooi maken in je carrière, een soort crisismanagement dienen, maar is dit een van de zwaarste zaken die je mooi maakt? Ja, dit weer een hele zwiere zaak, een hele trieste zaak. Het kwam ik heel dichtbij natuurlijk, want ja, ik heb de familie, mijn werkers, ik een aantal weken begeleiden. En ik ben die ongeveer in die leeftijd binnen. Dus het kwam persoonlijk heel dichtbij. Een heftige periode, maar ja, toch nog volle meer. Als ambassadeur in Panama, daar praten we uitgebreid over verder. Prima. In Wales nog een liquidatie. Je krijgt al je wel op je bordje daar. Ja, dit is levendig. Ja, het is levendig, ja. Oké. Ja, en verder hebben we deze week alle dagen een portret van een echte trossetter. Joert een man die het nevens de dokters neerweer rennen koeën, maar letter een gouden medaille won. Ja, een andere trossetter zit je hier aan tafel. Dat is topkok Jan Smink van Wolfgeer. Hij zette alles onder kant voor het wereldkampioenschap Etensieren, oftewel de Bocuse d'Or. En het wierd wurg, want met zijn joggende plak, ja, die hij wat nog nooit uit Nederland dien hier. Ja, prachtige beelden. Hier is het al wat waarom, Sjoerd? Nou ja, dat je dit nu zo weer terug ziet, het is wel leuk. En ik krijg al een beetje kippenvel. Ja? Het moment als je dan weer ziet, samen met Lars natuurlijk. We hebben heel wat meegemaakt en dat was toch wel een bijzonder moment. Ja, want Lars is de jongen die het eigenlijk holp met je het met je twaan dien. Ja. En een week voordat je hem voort moesten, gebeurde er wat met je honden, hè? Ja, hij had een ongeluk op het werk en bij zijn hand de pezen door en bloedvat door en einde verhaal Bocuse voor Lars. Dus dat was zware domper en 1,5, 2 jaar samen naartoe gewerkt en dan gebeurt zoiets. Ja. En dan zeggen we die omhelzing, wat komt er dan los bij je? Ja, maar weet je, we hebben alles met z'n tweeën, alles wat je op bord zit liggen bijna met z'n tweeën bedacht. En we hebben op het werk, je werkt gewoon 5 dagen en al onze vrije tijd gaat in die wedstrijd. Bij de Libraïe, hè? Ja, bij de Libraïe. En weet je, daar komt er gewoon iets los. Hè. Dan, al het zware werk is, er komt nu in ieder geval een mooie beloning voor. En je had het liefst met z'n tweeën af willen sluiten, zeg maar, dat je met z'n tweeën in die box staat te koken. Maar het is gewoon super mooi afgelopen eigenlijk voor wat wij hebben meegemaakt. Ja, en het joggende plak, even voor de helderheid, we hebben hier wel eens mensen die weer nummer 1 op het WK Big Leagues. Maar dit is eigenlijk Kreksa uniek, hè? Ja, nou, dit is het hoogste wat Nederland ooit gehaald heeft. En Bocuse d'Or is de grootste wedstrijd ter wereld eigenlijk. Een beetje de Champions League van het koken, om het zo maar te zeggen. Je moet een beetje vergelijken als Feyenoord of Ajax de kwartfinale haalt in de Champions League met voetbal. En dat hebben wij nu ook gedaan. Hè? Wij moeten ook tegen toplanden opknokken. Maar vergeet niet dat je moet groeien als Bocuse d'Or Nederland zijnde ook. Hè. Over 2 jaar moet het team weer een plaats hoger. En over 4 jaar of over 6 jaar moet je gewoon zorgen dat je op het podium staat. En dat is een proces. Maar dat is met voetbal net zo. Ja. Hey, en dit apparaat, hè? Dit is toch wel heel mooi. Het is een skelet van een parelhoen. Ja. Dit wie de blikvanger van je? Ja, nou ja, de opdracht was pareloen. En wij hebben onze pareloenen van de eerste training naar het Natuurmuseum in Leeuwarden gebracht. En die hebben voor ons het skelet helemaal opgezet. Ja, ik ben er wat zenuwachtig van, want wat kost die ongeveer? Nou ja, als je dit zo zou moeten verkopen, de waarde is ongeveer €3.500. Dus, Oké, dus voorzichtig man. Ja, we kunnen hem beter niet kapot maken, maar... Maar je voelt onze stijl van achteroer? Ja, nou ja, er zat een speciale houten bak omheen in verband dat hij zo breekbaar is. En die haalden we eraf en toen vielen ze allemaal bijna wel van de stoel af, om zo maar te zeggen. En nee, we hebben heel veel reacties hierop gehad. En ja, superleuk natuurlijk. Ja. Nou, die volslijne verhalen zal je nog waarom te zien in de documentaire die wij uitsturen dit weekend. Dus dan die hele avontuur is waarom te vinden. Maar ik wil ook even zien naar die, want daar komt dan, toen is die weer waarom. Het is helemaal stikken, neem ik aan. Ja, en als je die mailbox krijgt al je
lokweesken en neem maar op. Ja. Maar wat is er nou voor die nou concreet, komt hier uit? Wat ik zei, inderdaad, de mailbox die is ontploft en ik ben er nog niet helemaal doorheen. Alleen, even gewoon leuke aanvragen van bedrijven. En om een voorbeeld te geven, Hoofdstad van de Smaak, opening is over 2 weken in het Natuurmuseum. En daar zal ik dan de opening gaan koken, wat hapjes en dingetjes. En dat soort dingen komen er ook uit. Maar en, de sterrenrestaurants, kist ook een transfer à la, ik bedoel, Cristiano Ronaldo, Marci, nou in Grutte. Weet je, in Nederland werk ik natuurlijk nu bij Librei en dat is het beste restaurant van Nederland. En dat is het hoogst haalbare. Maar het is niet zoals in het voetbalwereldje dat ze nu eventjes voor $1 miljoen even een kok overkopen. En dat is maar goed ook, denk ik. Maar er komt nu heel veel op je pad. Maar we gaan rustig kijken nu en gaan we kijken wat de toekomst brengt. Dan heb ik misschien nog een heel stomme vraag, maar ik zeg je hem ontdietens hier. 4 hele uren ben je aan de gong. Is dat vlees en alles wat je hem opzien überhaupt nog wel warm? Daar moet je voor zorgen dat het warm is, zeg maar. We hadden een speciale bak om de vis heen, zeg maar, met warm zeezout. En daar kwam weer een soort klosje op. Dus dat bord blijft warm. Maar met de vlees hadden we ook bepaalde technieken. Met een geleidje om het stoofballetje heen van kimchi. Waardoor het langer warm blijft. Die rouleau die wij gemaakt hebben, daar moet je allemaal over nadenken. Ja. Je moet ook gewoon zo denken, als het afgekoeld is, dan moet het gewoon net zo lekker zijn. Dus daar train je en daar oefen je op. En dat is juist dat het veel tijd kost. We hebben wel eens iets gemaakt en het is warm helemaal top. Maar je denkt van het gaat sowieso op 10 minuten die zaal door. En dan, tuurlijk, dan wordt het altijd kouder als dat het is. Okay. Maar het moet gewoon, als het afgekoeld is, gewoon net zo lekker smaken als dat het warm is. En dat is ook wel een uitdaging op zich. En nou, tak hem hier? Wist kleer maar die hele Bocuse door of gist verder? Voor nu is het eerst even rustig aandoen. En in september is er een Nederlandse finale. Maar ik ga eerst even quality time ook met de vriendin, zeg maar. Want die heb ik niet veel gezien de afgelopen tijd. En in mei gaan we trouwen. Okay. En daarna gaan we rustig verder kijken wat we gaan doen. Oké, nou, lekker, ontspannen. Was het een beetje even aan de kant komen? Ja. Want ik moet even wat pakken. Ik zal dus nog even zeggen, dus komend weekend in ons documentaire programma Friesland Doc, een wijdwijdig verslag van het avontuur van Jan Smink en al die mensen die hem geholpen hebben bij de Bocuse door. Ja, pak ik dit erin bij. Dit is wel handig, want dit is voor het volgende onderwerp. Tja, dit is het toek, Jere. Ja, dit is, je zoet net zo gauw zezen. Ja, ook net dit. Het zit er wel vrij, het zit er vrij uit, ja. Dit is dus een pleeg voor de loofbosken in Friesland. Dit is een beetje hoe moet ik het zeggen, de Amerikaanse pest, hè? Jan-Pieter Boer van Landschapbeheer. Het is de Amerikaanse vogelkers. Ja. Maar hij wordt ook wel bospest. Nee. Bospest? Ja. Ja, dat laatste, dat klinkt net heel... Nee, dat klinkt net heel moffelijk. Nee, de naam die zei het al. Bospest. Het is een pleeg inderdaad in de bosken. En, maar de orennaam, de officiële naam is de Amerikaanse vogelkers. En de vogelkers, dat zei het al, als we het over eten hebben, het is een kersensoort. Ze hebben ooit uit Amerika hierheen hellen. Als vulhout, zeg maar, in de naaldbosken. Naaldbosken die hebben op het zand planten voor de houtproductie. Ja, dat is heel schrale groen. Dus toen hebben ze gedacht van, dan zetten we er een soort tussenin die het in het skaat goed doet, op schrale groen goed doet. Nou, dat wie die Amerikaanse vogelkers. Dus die gaan ze hierheen hellen. En dat zien ze nooit van maten, maar dat is een enorme pest worden, een pleeg. Ja, want daarom zit je hier. Want je komt maar een soort van campagne. Tongens die zie je hem los. Zie je hem nog wat vrijwilligers om te snoeien. En al die bosken helemaal leeg te hellen? Ja, snoeien net. Want dat hebben we eigenlijk jaren dien. En dat weer een methode die net goed helpt. Want was dorst, de helft een BM voort. Er ontstaat een keelplak. Daar komen al je shitjes weer op het groen. De vogels die binnen gek op. Het is vogelkers, dus die schieten ze weer uit. En dan krijg je al je jonge BM'kers. Dus als die in je voorthellers krijg je er eigenlijk zien je weer waarom. Ja. Dus, maar het is toch mooi? Ik bedoel, je hebt een vol bos. Wat is het probleem? Ja, nou, het is een pleeg. En wanneer is iets een pleeg? Als er gewoon te volle van binnen. Hè? Dat is nog correct als maar de moezen. Het verdrinkt eigenlijk over soorten. En, wat wij de inheemse soorten? De inheemse soorten. Dus eigen BME is het? Eigenlijk wel, ja. Ja. Nou ja, als je wat variatie gaat willen. Als je wil een soort natuur hebben, zeg maar. Een soort soorten, kevers, vogels, neem maar op. En als je maar één soort BM hebt die alles overwoekert en als een bos van 90% uit prunus, want dat is de officiële wetenschappelijke naam, besteedt, ja, dan haast ik net de natuur die daar eigenlijk in dat bos toe zit. Okay. Dus maar je zult dus aan de gang maar een bepaalde techniek. De Heem van de Mon heeft al mooi onderslag geweest en Arjen de Boer, mijn collega, die mocht even zien hoe dat krijgt om. Hier zit waarin. Nou ja, hier staan dan weer van die hele tin weer. Dan kent wel eens een procent als
zien wezen wat alle keer Amerikaanse volkers is. Je bent nu aan het ringen. Ja. Is dat een nieuwe methode? Ja, ik wel een beetje. Ja. En het voordeel is gewoon dat je net, je hoeft niks te overvieren. Hè. Je gaat net werk om te zagen en te kappen. En op het moment dat je dat doet, dan komt er nog veel meer lucht bij. En die boeien worden een beetje verstoord. En dan haast natuurlijk, dat zie je, dat komt ook alweer op. En dat haast nou net. Hè. Nou bloedt de steen en het gaat langzaam neer. En dat is het voordeel ervan. Ik ben een jonkje van de stad, ik broek altijd round. Ja, nou ja, maar we hebben vroeger, toen ik nog niet bestaat, hebben we het ook dient. Maar dan gebruikten we het waar 5 ester. Dat weer het ontbladeringsmiddel wat ze in Vietnam al gebruikten. Oh, echt weer? Dat weer toen. Maar het hoopt wel zeker. Dat weer afdoende. Ik hoop net dat ze napalm weer Friesland in de knallen. Maar dit is dus een hele andere methode. Hè? Je maakt je een inkeping en dan stiert hij af of zo. Hoe werkt het straks? Als het goed doet, dus helemaal rondom, het ringen nemen we dat. Dan de sapstroom die stokt dan steeds maar. En dan op die manier dan, krijgt de BM net meer voeding en dan gaat er langzaam door. En het mooie is dat als er dan langzaam door gaat, dan boot er wel op zijn plak staan. Er is ook nog ietsje skaat van, dus nou ja, de naaikommeling zeg maar, die krijg je geen kans. En op die manier dan kun je het toch pakken. Ja. En had je hem dan net door, hè? Wat gebeurt er dan met die bosken in Friesland waar Jan misschien wel lekker ontspannen wil? Wat gebeurt er dan? Nou, het wordt gewoon heel eentonig bos, maar allerlei prunes. Op zich een mooie BM, ja, maar het is gewoon veel mooier als de mooie struikelaar gast, mooi liesterbaaien. Vuilboom, dat is echt zo'n soort die inheems is. Iken, je wil eigenlijk van alles wat in het bos hebben. En dan is het volle mooier als er wat variatie is, dan dat er maar één soort steen hast. Ja. Dus ja, het is een hele mooie BM, alleen je wil net 90%. Het lijkt het maar wat dubbel als je van Lonske beheer binnen en je bent leefhaver van de Tour, maar je het voort Helly. Ja, je wil het wat in balans hebben en die balans is eigenlijk wat voort als je niks doet. Nee, oké. Nou, je Thomas die semopaat, dan kunnen mensen die het nog even nodig hebben om misschien wel lekker te ontspannen in de bos, kunnen ze bij je melden. Het is heel geschikt voor vrijwilligers het werk, dus wij roepen alle mensen op om mij te helpen. Gezellig. Nou, succes, net mooi. In uw verste riegen gaan we op ziek deze weekend naar echte trossetters, zoals Jaring Melgers van Tjergaast. De dokters zeiden dat er na zijn ongeluk neerwer rennen zoe. Maar Jaring zette tro en helle zelfs goud op de Special Olympics. Jaring Melgers. Haast 16 jaar verlien maak ik een reportage over deze trossetter. Hij is zo'n hier als er toch een auto rijden wordt vlakbij de ouderlijke pleats in Tjergaast. De lag Jaring in feutushouding langs de kant van de dik. En die sneurt de jongens toen zoer er echt dus nu knippen. Toen jongens hadden ze geen hoop meer. Maar hij redt het op. Jaring is sterk in de kop. Dan soort mijn hart was het kind Jaring en dan doe ik het toch. Hij is oermoedig. Dat is misschien zijn redding. Dat hij Safia komen is. Als ik hem nou hier een letter weer opzieke, eerder 30 hier en wen het er onder begeleiding op Wendfarm de Kaap in Lauwert. Ik vreeg je hem of er een soort veroren is. Ja, in zin dat ik nou zelfstandig ben. En nee, want ik ben ook gewoon Jaring. Ik heb nog steeds dezelfde droom. En wat is die droom? Om zo sterk, stevig mogelijk in het leven te komen te staan. En dat lukt niet. Jaring batst vol vuur oeral in. En dat is de laatste jaren het roeien. Dan viel ik me heel sterk en heel goed. En dan viel ik me zo goed. Oh. In 2012 docht er zelfs mooi om de Special Olympics in Den Bosch en hij hel het goud. Er zijn al jaar jongens en vrouwtjes die zijn, wij geven goud, wij winnen goud. Ik dacht het en ik doe het dus voor mij nog stekkertje. In januari nog verbreekt er zijn eigen record mooi 4 seconden op het Europees kampioenschap indoorroeien in Amsterdam.
de wilskracht is wel bepalend. Fysiek kan je zien dat er dus zo een hele hoop mogelijk is. Als iemand eerst eigenlijk niet meer kan lopen en weer helemaal wat opgelapt. Ja, er waren al een hele hoop die waren al eerder afgehaakt en van ik vind het wel goed zo. En daar legt hij zich nu bij neer. En dat is prachtig om hem daarbij te helpen. Ja. Ik denk, na het ongeluk, weer het geluk dat we allebei hadden. En been onder been, dat hij moest knokken tussen die vrouwenjongens. Dus die uitdaging van de vrouwenjongens, dat joeg hem ik mooi. Overal waar wij komen, we jaren, ik had er ook geweldig op van. In het dorp zelf, in de kroegen waar we komen. Nou, we gaan dan vaak in snits op stap. En de uitsmieters en de barlui, ze kennen me al hier. Maar het is een ontzettend groot ouwe. Het gaat langzamerhand het fruit. En dat is, voor u is dat leuk om te zien. En nou, dat maakt dus ook wel een beetje trots natuurlijk. Ja, we gaan ervoor. En ik zal zorgen dat ik elke dag de weg goed ga. Ja, dat is een echte trossetter. Op je Facebook-site kun je de volslijne reportage waarom zien dit wij sectionier Lien maken dus oer Jaring Melgers. Ja, we zijn nou 4 mei wie de boer. We hebben samen een ambassadeur rond tafel. Ja. En een Fries nog wel. Ambassadeur van de Nederlandse ambassadeur in Panama. Klopt. En dat is wel een bijzonder verhaal. Want in 2011 kwam dan hebben ze mij met 2 koffers. En toen zeiden ze, maak je maar wat? Ja, dat wie het verhaal. We sluiten een aantal ambassades in Zuid-Amerika en er moest eentje hier in Panama. Waarom in Panama? Omdat Panama gewoon voor u een aantrekkelijk loon is. Het is een lietslandje. Het leeft krek als Nederland van de handel en van de distributie, grotendeels. En daarom moesten wij daar een ambassade hebben. Nou, waarom jou? Waarom ik? Omdat ik al wat ervaring hier in Zuid-Amerika. Ik spruts al Spaans. En ze wisten wel dat ik mij net al te volle middelen wel wat deel zetten kon. Ja, wat is het nationale gerucht hè? Het nationale gerucht? Nou, dat is toch wel hin mijn reissuccessen. Ja, nou dus, ja, maak je het over een kok, hé. Daar moet hij wat van maatje. Het is als 3 sterren erbij. Ja, zeker. Zeker. En een boer visk. Dat wordt regenboog. Zullen we eventjes voor het idee even op een Wikipedia manier even deel zetten hoe Panama eruit ziet? Ja. Komt-ie. Ik ben bereid. Panama is zo'n 1903 onafhankelijk. En de haardstad, dat is Panama City. Het land had zo'n 3,5 miljoen inwoners. Daarvan is 80% katholiek. Een belangrijke bron van inkomsten is trouwens het Panama-kanaal. 14.000 schepen per jaar broeken dat kanaal en betaal je daar tol voor aan het Panamese regeer. Toerisme is een belangrijke sector, maar haast 2,5 miljoen vakantiegangers in 2014. En al die mensen die betaal je met de Amerikaanse dollar. Dat broekt wordt als betaalmiddel in Panama. Ja, dat is een supermoderne loon, lijkt het, hè? Nou, die hoofdstad wel. Als ter boeten komt, dan dat is juist alles. Dat is juist moderne dingen, maar daar ben ik nog Indianenstammen die het eigenlijk leven zoals 300 jaar niet. Ben je daar wel eens geweest? Ja, daar ben ik wel geweest. En hoe is dat? Nou ja, dat is echt een reis waarom in het tijd. Die mensen die hebben niks, die wennen in een soort leemhut en dat is het. En dat giet ik maar heel sunsje zo beter. Ja. En die staan eigenlijk boeten de economie. Maar die willen dat toch ook niet? Nou ja, die hebben daar zelf bestuur. Ongeveer 34% van het loon is eigenlijk een Indiaans reservaat. Werd zij grotendeels zelf de tjinstuutmaatje. Ja, als ze dat nog willen of net willen. Maar zij leven daar in ieder geval in hele hoge omstandigheden. Ja. Ja. Wij kennen vanzelfs Panama, de mensen van Noriega, hè, dat wie net echt prettige dictator wie het het Panama-kanaal. En dan vervolgens krijgen wij hier, vliegen hier alle Jenijs binnen over een vermissingszaak, Chris en Lisanne. Klopt. Dat krijg je al hier op je bordje, hè? Ja. Hoe wie dat voor jou? Nou ja, door Christ ik zie het niet maar op het terras en door Christ die vermissing binnen. Nou ja, dan is het meer een actie. He, dan bel erbij, dan steeds meer de ambassadeur. Nou ja, dat komt binnen op ambassade en ik zou dat eigenlijk tegelijk komen. En ik heb behoorlijk wat ervaring met de hulpverlening onder Nederlanders in het boedelon. Dat heb ik vroeger op het ministerie ook wel coördineerd. Dus toen wist ik wat er moet gebeuren. Dus toen bel was maar de politie in Boketten. Werd ze van het laatste jongen weer. Nou, daarvan juist van we gaan nou maar 50, 60 man de bergen in. Dus dat rent. Toen heb ik een afspraak maken met de minister van Binnenlandse Zaken daar. Nou, dat kon ik een paar uur later
terugte. Die heb ik op een hicht gesteld van zaak. Ik heb zien hulp vregen. En de hulp van alle autoriteiten daar. Om het wat naar een hege plan te lopen. Maar wie bij jou voort en dadelijk, sorry ik onderbrek, alarmbel? Toch niet van de... Nou, ze winnen toen al oorlog daar voort. Voordat de meldingen eigenlijk echt goed trokken. No? En dat wie voor je, ik ken dat gebied ik wel een beetje. Wij hier wel meer het idee van, je moet grut zacht worden. Ja. Dus, dat gebeurde. Ik heb met die minister van Binnenlandse Zaken sprutsen. Die bellen dan meer met de politiecommandant. Zo van alles op alles. En ik heb zoiets van, dan ging ik nooit naar daar. Dus ik ben in een auto gestapt en een uur of 4 heel later, toen weer ik er. Krijg op tijd om de mensen om de groepen weer rond te zien komen uit de bergen. Dus toen kon ik me de debriefing hebben en vanaf dat moment begin te coördineren met Nederland. Ja. Zullen we eens even zien wat wij al hier mooi kregen hebben van dat Nijs daar? Chris en Lisanne raakten in april vermist toen ze in de jungle van Panama een voettocht maakten. Pas 2 maanden later werd hun rugzak gevonden, met hun mobieltjes en geld er nog in. Kort daarna werden ook menselijke resten aangetroffen, die in een laboratorium in Panama zijn vergeleken met DNA van de familie. Het meest waarschijnlijke scenario is dat er geen misdrijf heeft plaatsgevonden, maar dat de 2 vriendinnen zijn verdwaald. Ja, dus alle alarmbellen. Nou, we weten nou ondertussen dat ze verstorven binnen. Ja. Dat is heel duidelijk. Dat is een hele trieste zaak. Hoe rekt het jou dat persoonlijk? Nou ja, je bent er vanaf het begin heel intensief mee bezig. En we vonden natuurlijk met de mensen van de ambassade die families op. De best maar snel nog ziek en de best maar snel bezig om die zaak zo goed mogelijk te doen. En ja, dat komt ik heel dichtbij. Ja, dus dat rekt ik wel. Ja, ik contact met de ouders bijgelijks? Ja, ik heb regelmatig contact met in ieder geval van de ouders. Ja, want ze hebben lessen weer West, dat is misschien ook de laatste keer. Ja. Wat adviseer je ze? Nou, wij binnen echt in intensief contact via de ouders wist. En daar doe ik via de game-uitdelingen. Maar is het nog wat net zo onbelangrijk wel kleren? Denk je dat het nou net... we hebben eigenlijk al praten op zo'n december, toen is er een grote inventarisatie maken met de politie in Nederland en ik. En toen is het, toen ben alle laatste vraagtekens die in het dossier die binnen als ik het terugnam. En toen is ik zoiets van, dan gaan we in januari nog een laatste ziektocht doen. Ja. Dus ik denk dat dit inderdaad de laatste ziektocht is. Ja. Ja. Verwiet je jezelf nog wat? Nee, wij hebben vanaf het begin gewoon er keihard aan werken. En de Panamezen, vooral, die hebben er vanaf het begin met hele grote ploegen aan werken. Er zijn kosten nog mooi te sparen. Er is 11 dagen lang zocht. Met groot materieel, met helikopters, met speciale politietroepen, met speciale commando's. Dat hebben de families gezien. Dus ik denk dat iedereen wel weet dat er geweldig zocht is en dat alles op alles zetten is. Ja. Ja. Nou, dat is wel heel zoet denk ik voor jou, want je sluit eigenlijk deze ambassadeurschap al met dit verhaal, want het was het 15. Ja. In de simmer dan maak je een iPad. Tuurlijk. Ja, je wist wij hadden hut aan werken, maar de echte tragiek die zit hem in de families. Ja. Hè? Want die mensen die hebben verschrikkelijke zwieren manhand, onzekerheid en dergelijke. Nou, daar proberen ze zo goed mogelijk in te ondersteunen. Hè? Maar de tragiek die bloedt en de verschrikking van die families. Dus men weet nou in ieder geval, men heeft een zekere uitkomst, maar het bloedt een verschrikkelijk tragische zaak. Laatste vraag. Ja. Want wat ik zei, in december van 2015 is het die. Waar zie je dan dat daar? Dat weet ik nog net. Ik denk ik hoor een per week. Nou, ik weet het net. Ik sta hier vooral hier naar je avonturen. Dat zei je als je het zei in Europa, het zei in Latijns-Amerika. Dat zie we wel. Oké. Nou, succes ermee. Succes. We volgen je vanzelfs op voet. Heer, niks succes met alles. Lekker bijkomen van de drukte. Ja, dit weer bient. Morgen bibben er weer vanzelfs. En dan hebben we het oer Molken als de economische motor van Friesland. Dat is morgen voor nou een hele mooie jong verder.